Hij heeft wel een punt. Wij zullen nooit als autochtonen beschouwd worden. Nooit. Zelfs niet over 5 generaties. Wij zijn altijd een probleem geweest in de ogen van de mensen. De media, de leerkrachten, iedereen. Is het eigenlijk wel zo? Ja, man. Ik weet het niet. Eerst waren wij een fout in de statistieken. We hadden daar nooit geboren mogen worden. Onze ouders hadden terug moeten keren naar hun dorp nadat ze hun rug kapot hadden gewerkt in de fabrieken. Daarna was er het probleem van de integratie en toen het probleem van de moslims van de tweede generatie. Men zal ons altijd bijnamen geven. Wetenschappelijke naam. Zodat we altijd anders zullen eten dan de anderen. Wij zullen altijd een probleem zijn. Het is alleen de naam van het probleem. Die verandert met de tijd. Dat is alles. Dus nee. Ik heb geen heimwee.